Het is sfeervol op de toekomst. De toeters verraden het al. Ajax onder 13 speelt een belangrijke wedstrijd tegen AZ onder 13. Het is een kampioensduel. Als Ajax onder 13 wint vandaag, dan is het de landskampioen. Mijn gelijkspel kan het dan alsnog volgende week gebeuren in de laatste speelronde. Maar hier is AZ in het begin van de wedstrijd. Eerste grote kans is dus voor hen. De poging was van Gota Tuji. Ajax onder 13 dan. Bezig aan een ijzersterk seizoen. Hier komt de eerste grote kans. Tatu geeft hem voor en daar is Denzel Darko. Koud kunstje normaal gesproken natuurlijk voor hem. Eerste grote kans gaat dan verloren voor Ajax. Hier is Denzel Darko opnieuw. Dan is hij op zijn best. 1 tegen 1, in dit geval zelfs 1 tegen 2. En kijk eens naar die slalom, dit is knap gedaan. En daar is de goal. Ajax op 1-0 dankzij Denzel Darko. En wat laat hij dan zijn klasse zien. Knap gedribbeld, de actie ziet er goed uit. En met wat geluk de punt van de schoen gaat die bal dan in het net. En zo komt Ajax iets dichterbij de landstitel. Aan de andere kant dan moet het antwoord natuurlijk komen van AZ. Want zij moeten minimaal gelijk spelen om in de race te blijven. 1-1. Hij valt. Hamid Mohamed Moral Abu Taleb. Een mond vol. Hij zorgt voor 1-1. En zo blijft het ongekend spannend op de toekomst. Hier is Ajax weer na een foute inspeelpaas van de keeper van AZ. Dit is Grootvaam, dit is de paal en dan de goal. Tatu, 2-1. Het gebeurt een minuut of twee na die gelijkmaker van AZ. En kijk wat mooi ook, onder 13-2 viert het feestje dan mee. 2-1, dan de stand dus voor Ajax. Als het zo blijft, dan is die titel voor de Amsterdammers. Hier kan het 3-1 worden. Darko doet alles goed. Maar de redding van Duiker is fantastisch. Hij houdt AZ dan op de been. Aan de andere kant een opmerkelijk moment. Dit is een schouderduw. Zegt iedereen, vindt iedereen. Behalve de man met de fluit. Hij legt de bal op de stip en dus krijgt AZ een cadeautje vlak voor rust. Daar is weer die Abu Taleb. Hij passeert Chino Kloos en dan de stand 2-2. Eén moment nog voor het einde van die eerste helft. Als hier een speler van AZ naar de grond wordt getrokken. Dat is overduidelijk een overtreding. En dat zou ook geel moeten zijn voor Albersberg. Maar de scheidsrechter denkt aan een andere kleur. Rood. Met z'n tweeën zijn ze daar nog, die Ajax-verdedigers. Maar de scheidsrechter fluit toch ook een beetje zijn eigen wedstrijd. Ajax moet verder met 10 man. 2-2 is de ruststand. Weer vertrouwen getankt in die 15 minuten break. En kijk eens wat een actie hier van Grootvaam. Hij stuurt iedereen het bos in. En dan afmaken. Lukt niet. Daan Elzout. Maar Ajax komt sterk uit die kleedkamer. Met name via Grootvaam. Hier gaat hij een vrije trap nemen. Daar is Darko met wat geluk. Maar tegelijkertijd ook pech. Want die bal belandt niet in het doel. Ajax wil het zo graag voor eigen publiek doen. Hier dat feestje vieren. Maar dan moet het dus gewonnen worden. Darko, Darko. De keeper is hij kwijt. En dan de paal. Het zit Ajax absoluut niet mee vandaag. Het kan natuurlijk nog steeds. Susanna, individuele actie. Grootvaam wil hem hebben. Grootvaam krijgt hem. Kijk eens wat een beweging. De lat. Ook hij kan het niet geloven. Net als al die toeschouwers die zijn afgekomen op dit duel. Met z'n tienen veel en veel beter dan AZ. Maar nog altijd 2-2. Nu dan. Tatu, voorzet is perfect. En daar de 3-2. Nu zit hij wel met het hoofd, Jaden Susanna. En is dit dan de treffer die Ajax onder 13 de titel gaat brengen? Het feest met de ouders, met de vriendjes.
knap gedaan met het hoofd door Susanna. En nu moet Ajax die voorsprong weten vast te houden. AZ gaat weer komen. Daar de redding. Die is belangrijk. Van Kloos. De inzet van Abu Taleb. Een tweede Ajax-treffer nu in deze fase. De 4-2 zou betekenen dat de titel binnen is. Individuele actie. Tatu. Voorgeven. Wie maakt hem af? Grootvaam niet. En Darko ook niet. Weer de lat. Voor de tweede keer al in de tweede helft. En zo blijft die beslissing dus nog altijd uit. Laatste minuten dan van de wedstrijd. AZ nog altijd in de race. Alles op alles nu. Daar de voorzet. Daar zit de invalkeeper mis. En dan zit hij erin. Dan toch de goal. Als Milan Johnson, de keeper, net ingevallen, mistast. En dan AZ toch kan scoren. En weer is het Abu Taleb. En dat is de laatste actie van de wedstrijd. Het lukt Ajax vandaag niet. Volgende week een herkansing. Dan bij PSV.